Hoe gaat het? Nou, ik maak even een paar hegjes aan. Ik ben wel aardig net zijn. Ik ga wel aardig de gongerien. Ik wil dus Jacqueline wat minder. Ja, dat klopt. Maar het komt goed. Ik maak het mezelf wat te moeilijk, dat deal ook. Alle jaren op nij is het bij familie Tabak in Seruzem om november hinnen al volop kriestsfeer in huis. Ook dit hier binnen ze weer drok dwaande met het opbouwen van haar een kriestwarp. Nou ja, dan mag het even wat schoonmaken. We zijn al aan de zaterdag. Ben we met het dak begonnen. Nou ja, dus dak is een licht beetje nog net helemaal gelukt. Dus Een catastrofe. ja, dan maken we nou even aan het puzzelen. Want dat bloedt net plakken op een door manier. Ja, thank you. Waar is Jacqueline nog mee dwaande? Ga van Janne even steentjes uitsnijden. Met de piepskombronder. En dan verf ik die nou nog even een beetje dat wat gebroek lijkt. Wat verouderd. Dit is dan de knutseltafel. Nou ja, dit is op het moment wel. Dus ik wil eens wat de opslagtafel. Ik mag het opnemen. Het is een drokke boel met al die dozen vol kriesgeword. Knutselmateriaal dat oeral leidt en twee enthousiaste hoentjes in huis. Vandaar dat de taken goed verdeeld worden. En dan hebben we er wel echt onze eigen dingen daarin. Dus Jacqueline doet echt het Elfsteden gebeuren. Nou, en ik doe de rest eromheen. En, is dat wat gezellig, Jacqueline? Jo ja. Je zit elke aan kant, dus hou ik geen les van elkaar. Heb je mij al zin in de kriest? Jawel. Jawel. Koers is zo lang is, vier is nog lang net. Nee, maar ga dan wel. En verder is de wies, dan is het ook al eens een vier.